Waar ga je naartoe? Waar ga je naartoe? Ik ga op vakantie. Ik ga op vakantie. Ik ga op vakantie. Ik ga op zakenreis. Ik ga op zakenreis. Ik ga op zakenreis. Hoeveel tassen heb je? Hoeveel tassen heb je? Hoeveel tassen heb je? Welke vertrekhal moet je naartoe? Welke vertrekhal moet je naartoe? Welke vertrekhal moet je naartoe? Ik zou graag een gangpadstoel willen hebben. Ik zou graag een gangpadstoel willen hebben. Ik zou graag een gangpadstoel willen hebben. Vertrekhal B is voor internationale vluchten. Vertrekhal B is voor internationale vluchten. Vertrekhal B is voor internationale vluchten. Doe uw veiligheidsgordel om. Doe uw veiligheidsgordel om. Doe uw veiligheidsgordel om. Hoe laat landen we? Hoe laat landen we?